Dus we staan hier voor een nieuwbouwproject, het Kruithuis. Alleen de vesting die opgericht werd door Willem I, die zo rond 1840 gereed was, die had diverse bastions. En die bastions, daar moest ook munitie naartoe gebracht worden. En er werden diverse munitiedepots neergezet. En dit zijn de restanten van een van die kruithuisjes, die dan eigenlijk op bastion nummer 7 stond in Terneuzen. Het tramhuisje staat er nog. Eind jaren 50, begin jaren 50 zijn de trams eigenlijk gestopt. En toen werd de ZVTM eigenlijk een busmaatschappij. Dus eigenlijk waar het Kruithuis staat, dat werd dan vroeger eigenlijk de redoute, de remise waar de bussen geparkeerd werden. Hierachter heb je het park en dit is eigenlijk het begin van de nieuwe vesting van Terneuzen. Hierachter had je vroeger ook de vluchthaven. Daar had je eigenlijk een verbinding tussen Terneuzen en het centrum voor de scheepvaart. En het trammetje ging eigenlijk die kant op richting Hoek. Ja, we staan hier eigenlijk bij het grote gebouw van Zeeland Seaports. Maar hiervoor ziet u ook dat er een leuk speeltuintje neer is gezet. In herinnering van de Vliegende Hollander. Je ziet het ook aan de vaan die daaraan staat. En het echte zeemansstuurwiel dat daar zo onder. Aan de bastion staat ook het kantoor van North Sea Seaports. Dat heette vroeger eigenlijk Zeeland Seaports. Bovenop de vesting, dit is eigenlijk het 8e bastion, zie je ook nog de oude looproute. Je ziet daar ook iemand lopen. En daar links daarvan, dat was eigenlijk het oude sluizencomplex van Terneuzen. Dat lag eerst op die hoogte. En dat was eigenlijk de westsluis die aan deze linkerzijde zat. Daarachter was dan de brug van Ribbes en daarachter was de Westbeer. Wandelt u hier vaak? Nou, om de andere dag. Ja. Waarom hier? Oh, dat is een mooi stukje groen hier in Terneuzen. En dan loop ik zo de bedrijfswijk in en dan de woonwijk en dan een beetje afwisseling. Woont u al lang in Terneuzen? Ik woon niet in Terneuzen, ik werk in Terneuzen. Schildertheater? Ja. Wat doet u daar? Ja, ik exploiteer het Schildertheater verder. Ja. Dus u bent de grote man van al die mooie voorstellingen? De grote man ben ik niet, want dat zijn die artiesten. Dat zijn de grote mensen van al die voorstellingen. Voor een kanaal liep en de sluizen richting de Westbeer zijn deze stenen op een rij gezet om de richting aan te geven van de oude sluizen die hier waren. En dan eigenlijk richting de Ribbensbrug en bastion nummer 9. Hè. Nou, hier zie je dan eigenlijk een oude foto met het bastion hier zo aan de zijkant, het kanaal en de boten die hier voor anker lagen. Hierachter was natuurlijk de Dijkstraat, dus dat was even aanleg en dan kon je eigenlijk richting de vertierzone voor de zeemannen. Want Terneuzen is altijd wel een ruige zeemannenstad geweest. Ja, eigenlijk via deze route lopen we naar het sluizencomplex waar ook de nieuwe sluis geopend is. Dus toen de Westsluis vernieuwd werd in 1902, 1904 is later eigenlijk de nieuwe sluis daarvoor in de plaats gekomen. Na heel veel commotie hebben ze die sluis kunnen opblazen. En de bronzen letters van die sluis die liggen daar bij het beeld van Huineman in het plaveisel neergezet. Dus er liggen de letters 1902, 1904 gehusteld door elkaar. Tezamen met de 5 gevallenen die hier door de Duitsers gefusilleerd zijn in de regio aan het eind van de Tweede Wereldoorlog. Dus we kijken hier eigenlijk op wat nu grond is, het oude zijkanaal A. En op 6 juni 1826 werd de eerste steen van de Westsluis gelegd door de gouverneur baron Hendrik Jacob van Doren. En er werd een loden doos begraven, ingemetseld met goudstukken van 5 en 10 gulden, zilverstukken van 3 en 1 gulden en kleine lossen van 50 cent, 25, 10, 5, 1 en eentje van een halve cent. En die doos is hier ergens nog begraven. Maar nog niet gevonden. Maar nog niet gevonden. Goudzoekers aan de slag. Aan de slag, jongens. Ja, je kijkt nou naar de checkpoint. Hè. Dat was, als ik met toeristen loop, denken ze altijd dat het een oud pomphuis is. Maar dit was tot enige jaren geleden de grootste koffieshop van Europa. Bijna 1 miljoen klanten per jaar hadden ze. Ja, daar zo rechts waar het woord hotel staat. Dat was daarvoor Hotel de Blauwe Leeuw, daarvoor Lescaut. En het was het hoofdkantoor geweest van de traminrichtingen, de ZVTM. Nadat het hoofdkantoor geworden was in de Tweede Wereldoorlog, toen de geallieerden hier binnen vielen, werd er ook een seininstallatie op het dak gezet.
En vanuit daar werden ook alle sperballonnen in de gaten gehouden die hier in de haven voor opgeblazen waren. Ja, ze werden eigenlijk opgeblazen aan de Scheldekade. En dan werden ze eigenlijk richting de zee vervoerd om later de grote oversteek te doen richting de slag om de Schelde. Ja, dus we zien hier voor ons de afbeeldingen van de graven van Vlaanderen. We hebben het net over Maria van Artois gehad, hè, die Triniteit heeft opgericht in Terneuzen, de vrouw van Sluis. Maar ze was getrouwd met Jan van Namen. En Jan van Namen is degene die de graaf Jansdijk, hij was de zoon van de gewijde van Dampierre. Hij was graaf van Vlaanderen, maar heeft de graaf Jansdijk opgericht als eerste zeedijk. Vanaf Terneuzen, ongeveer de Nieuwstraat, Noordstraat, richting Baandijk, richting de polderlandschappen in. En die eindigde tot in Duinkerken. Dus de eerste grote zeedijk begint eigenlijk hier op dit punt waar we staan. In die tijd moet je nagaan dat het in die tijd heel veel veen gestoken werd. Dus hier zo achter zie je ook het veenlandschap dat in die tijd ontstond. Hè. Je had heel veel schorren en slikken waar een soort van turf onder zat. En die turf was zout. En dat zout dat werd gewonnen door het uit te dampen op grote zoutpannen. En die zoutpannen die werden vooral gebruikt in Biervliet. In Biervliet zaten eigenlijk de zoutmeesters. Dus we staan hier eigenlijk bij de Westerschelde. En de Westerschelde is de drukste zeearm ter wereld. Je ziet hier ook alle boten en schepen voorbij komen. Ongeveer 150.000 schepen en grote schepen en kleine scheepjes gaan hier op en neer. Vanaf het begin van Vlissingen richting Antwerpen. Antwerpen is een van de grootste havens van Europa en een grote concurrent van Rotterdam. We kijken nu recht op het beeldengroepje van Chris Verket. En dit stuk heet Ode aan de Schelde. Je ziet daarop, zou het vissenstaarten moeten voorstellen, zo wordt het gezegd. En daarbovenop ziet u een kleine figuurtje staan. En die figuurtjes daar zo achter, die twee kleine, dat zou een verwijzing moeten zijn naar de landing van Willibrordus, de heilige Willibrord in de Lage Landen. Hij is eigenlijk geland daar verderop. Je kunt het niet heel goed zien, maar in de verte daar is Vlissingen, de stad van Willibrord, waar hij zijn fles heeft ingeleverd. Dat was eigenlijk de fles van Willibrord, dat nu ook het logo is van het stadsbeeld van Vlissingen. Daarvoor is eigenlijk ook het diepste punt van Nederland. Ongeveer op 60 meter diepte zit daar een trog. En met Waar hebben wij ook het dieptepunt van Nederland bereikt hier in Zeeuws-Vlaanderen. Woont u in Terneuzen? Nee, we wonen in Kwadendam aan de overkant. Waar die scheur in de tunnel zit, weet je wel. U bent dus op bezoek in Terneuzen? Ja, ja. Wat vind je zo leuk aan Terneuzen? Nou, het is een leuk oud stadje, een gezellig centrum. En je kan hier natuurlijk prachtig langs de dijk wandelen met de Westerschelde en de schepen. Want die varen aan deze kant, die grote schepen. Hè? Ja. Aan de overkant zie je ze in de verte, maar hier is het dichterbij. Ja, nou is het toevallig even niks. Komt u vaker in Terneuzen? Nee, een van de eerste keren is dat. We wonen hier al 20 jaar in Kwadendamme. Ja, maar ja, met die tunnel, nu kun je er gratis door, dat scheelt. Ja, 5 euro is 5 euro, maar het maakt toch wel wat uit. Hè? Dat is 10 euro op. Ons benzunig. Ons benzunig. Ja, we komen uit Rotterdam hoor, de benzine ook zuinig heet. Ja. Dus we staan hier voor de Veerhaven. De Veerhaven is eigenlijk sinds halverwege 1800 in gebruik door de tobben die walcheren heten. Later, na de Eerste Wereldoorlog, 1918, toen eisten de Belgen als herstelbetaling Zeeuws-Vlaanderen op. Met het veerpontje kwam koningin Wilhelmina met prins Hendrik daar speciaal voor naar Zeeuws-Vlaanderen. Omdat ze het opgeven van Zeeuws-Vlaanderen zag als de amputatie van een pink van de rechterhand. Oftewel, ze was er niet zo blij mee. Daardoor kregen wij eigenlijk een anti-annexatiecomité dat ongeveer tot in de jaren 30 nog actief was. En dat werd opgericht door meneer Patist. En meneer Patist is degene waarvan we die flats hier op de achtergrond ook zien verrijzen, het Patistenpark. Meneer Patist die schreef ook ons Zeeuws-Vlaamse volkslied. En dat ging van D tot Holtenisse, van Huls tot aan Katzand. Dat is ons eigen landje, maar deel van Nederland. Daar is dus gewoon het hele anti-annexatiecomité achter. De brug waar je naar kijkt is eigenlijk de oude brug richting de Veerpont. Het is een historische brug. Hij is plat gebombardeerd, de originele, aan het eind van de Tweede Wereldoorlog door de Duitsers voordat ze vertrokken. Op de Koningin Emma. En die brug is een echte Hamiltonbrug. Die is gemaakt eigenlijk uit een Boud-Moer-verbinding in plaats van een Gdynia-brug zoals in Axel.
En deze is eigenlijk gemaakt om treinstellen overheen te laten rijden in plaats van automobielverkeer. En hiermee werden de ballonnen gevuld. Ja, dus in Terneuzen per ardua ad astra. Iedereen vraagt zich af wat doet de Royal Air Force in Terneuzen. Dit is de luidspreuk van de Royal Air Force. De inzet naar de grote Verenigde Krachten naar de hemel. Die waren hier dus die sperballonnen aan het vullen. En die sperballonnen die werden gevuld met een ventiel. Hier bovenop op het monument staat een replica van dat ventiel zoals die ballonnen gevuld werden. En die werden gecontroleerd qua stand op de zandbank die we net zagen in de Westerschelde. Vanaf de molen. Dit is een van de etsen van Andreas Vesalius. Dat was eigenlijk de eerste man die biologische boeken maakte. Ik zou maar zeggen een soort van medische encyclopedie aan de Universiteit van Padova. En in Padova, daar maakte hij een serie over hoe de mens van binnen en van buiten eruit zag. En dit is de 7e ets uit die serie die hij gemaakt heeft. En dat is de spiermannen. En die spiermannen laten precies zien hoe een mens eigenlijk door zijn spiermassa bestuurd wordt. Hier op de achtergrond ziet u ook de waterbronnen en de kerken van Padova zelf. En dat is het landschap op de achtergrond. Nou, nu gaan we even naar het beeld hierachter kijken. Als je deze bekijkt, zie je deze twee kerkpuntjes. Die staan hier zo precies, hier ook weergegeven op die mantel van die man van Vesalius. En eigenlijk als je al die etsen op een rij zet, dan krijg je eigenlijk het hele landschap te zien. Eigenlijk dat al die etsen op een rijtje moet voorstellen qua landschap. Ja, dat is eigenlijk het totale landschap van Padova zelf. Nou, de mantel zelf is ongeveer 4,5 meter breed. Het beeld is ongeveer 5 meter hoog en ongeveer 4,25 centimeter diep. Het is vervaardigd uit brons. En het is een van de grootste bronzen beelden van Nederland. Ja, dus dit beeld is eigenlijk gemaakt door Thomas Pucky aan de hand van een opdracht uit 1997. En dat was van de Stichting SCOR, Stichting Kunst en Openbare Ruimte. En er moest een beeld gemaakt worden dat een soort van vervanging zou moeten zijn voor de vervanging van het verdwijnen van de kerken. Het beeld zelf stelt eigenlijk voor, als je er binnen staat, een soort van stilteplek. Dat je een soort van intimiteit hebt, net als bij een kerk. Dus als je tot bezinning wil komen, word je ommanteld door de omgeving om het beeld heen. Pucky is zeer geïnteresseerd in de alchemie. Er zit ook een alchemistische boodschap aan. Want iedereen zegt altijd, ja, waarom staat dat nou helemaal hier in de hoek? Maar aarde, water, vuur. Denk daaraan, de alchemie. Aarde is eigenlijk de sokkel. Pucky zei in het begin, ja, zet er maar een sokkel onder. Dat interesseert niet wat. Maar kijk, het is gewoon een boomstam met boomwortels. De verbinding met de aarde is er. Water. Ja, wat is een betere plek dan water op de achtergrond van de Westerschelde te hebben? Ja, dat vind je niet zo snel in het centrum van Terneuzen. En vuur. Als de zon ondergaat heb je hier een fantastische oranje gloed. En vandaar dat deze positie ook die drie-eenheid moet weergeven van het grootste standbeeld dat in Terneuzen hier staat bij het gemeentehuis. Ja, we staan hier bij een van de grootste brutalistische gebouwen van Nederland. Brutalisme is eigenlijk een soort van kunstvorm in architectuur dat eigenlijk recht in je gezicht raakt. Zo komt dit gebouw ook bij heel veel mensen keihard binnen. Je moet het leuk vinden of niet. Maar architecturisch is het natuurlijk fantastisch neergezet. Als je nou kijkt naar die raampartij vanaf de burgemeesterskamer tot aan de raadzaal, dat is een en al houten kozijn. U moet bedenken, het gebouw is tonnen en tonnen beton. Hè? Er zit ontzettend veel krachten op. Als je kijkt onder de burgemeesterskamer, het wordt afgestut door 2 enkele pilaren met 4 steunpunten. Het gebouw is geopend in 1972 door burgemeester Aschhoff en sindsdien staat het nog steeds. Het moet natuurlijk voorstellen het stuurhuis van een schip, de verbinding met de Westerschelde. De thematiek van scheepvaart zit overal in Terneuzen, zelfs in het stadhuis. Dus na Triniteit kreeg Terneuzen ook een molen. De eerste molen, de korenwindmolen, werd gebouwd op de vesting van 1584.
Die is daar altijd gebleven, ook na de update van 1830 tot 1840. En dit is het bastion wat er nog van over is van waar de molen gestaan heeft. Vanuit deze molen werd ook bekeken de sperballonnen, hoe die over de Westerschelde neergezet werden. En in het begin werd ook uitkijkdienst gedaan op zoek naar vijandige vliegtuigen die overvlogen in Zeeuws-Vlaanderen. Dit is een houten beeld van een Maasai-vrouw van fysiotherapeut Rinus Verwijs en Pieter Zeeuw. Het is gemaakt in augustus 2012. En dit is gemaakt van zo'n hele oude, eeuwenoude eik. Dus vroeger had je, toen de opgravingen waren voor de sluizen in de jaren, eind jaren 60, kwam het hele prehistorische bos naar boven met oude, 10.000 jaar oude houtmaterialen. Omer Giljet, de bekende lokale kunstenaar en pastoor, heeft ongeveer 3000 van dit soort beelden uit het hout gemaakt, vervaardigd. Hallo. En als er dan een babytje geboren werd, dan werd dat ook ingezegend door de predikanten. En dan werd er een lokaal drankje gedronken, een kandeeltje. En als het goed ingezegend moest worden, dan dronken ze nog een kandeeltje en nog een kandeeltje, zodat de baby goed ingezegend was. Maar vandaar heet dit ook het kandeelstraatje. Nog een kunstwerk van de vrouw van Rinus, over de buurt hier, het kandeelstraatje met muziek, caravans. En natuurlijk de Hollandse likeur, eierlikeur, kandeel. Vrouw Koude was een animator van Terneuzen. Hij volgde zijn befaamde schoonvader op. Dat was Albert van der Brule, die in 1943 overleden is. Hij woonde eerst in de winkel van der Brule en daar tegenover heeft hij later een lunchroom begonnen. Maar dat ging zo goed en dat was zo gezellig dat het daarna een jazztempel werd met Europese allure, Porky en Bess. Een grote man voor Terneuzen, Franco. Nou, dit is toch weer een markant plekje in Terneuzen. Dit is de Frankoudensteeg, we staan hier naast Porky en Bess. En 's avonds gingen mensen ook langs de artiesteningang naar buiten, maar die hadden altijd hoge nood. En die gingen altijd tegen deze muur aan plassen. Dus vandaar dat er hier een soort van anti-plassysteem is. Dat de spetters op je broek vielen als je aan het plassen was. Een ontmoedigingsbeleid in die tijd al. En dit is ook het stadhuis waar 60 jaar geleden de ambassadeur uit Amerika kwam. De Amerikaanse ambassadeur kwam hier om te tekenen omdat Douw toen gesticht werd. Mag je draaien, hè? Dit is een van de oudste stenen van Terneuzen. Dit is een stoepsteen die op de hoek van het gebouw van de Commerce gezet is. En dan praten we over een steen uit de 17e eeuw. Het is waarschijnlijk een steen van een gravin. Dat kan je zien aan de ronde vormingen in het midden en de ruitvorming bovenop.